era il calcio. Bello, armonioso da vedersi, armonioso, elegante, lo chiamavano un cigno. And he took the ball with a foot and tok, stopped the ball. And how he did move, he was not, you didn't think to him, when you think to him, you don't see in him the strength, you see the agility. Iedereen wist, na een paar maanden, die Van Basten gewoon een van de beste werd. En als hij nu nog niet was, zouden we worden. Hij had gewoon de meeste kwaliteiten. Zijn karakter kan je helemaal toeschrijven aan het winnen. Hij moet en hij zal, als hij wat doet, moet hij winnen. En dat was al vanaf vroeger zo. Want een spelletje speel je niet voor het plezier, een spelletje speel je om te winnen. Hoe hij een bal uit de lucht pakte, zo op zijn voet en hem dood had liggen. Ja? En hoe die mensen met hele korte bewegingen passeerden. Ja? En dat die mensen liet struikelen in wezen door zijn schijnbewegingen. Ja? Dat er 2-3 man zo om hem heen vielen. En dat hij dan die bal nog lop over een keeper heen. Ja, dat zijn meesters dan. Hier staat het. Marco van Basten, de beste voetballer ter wereld in 1992. En dan ook nog 3 keer Europees voetballer van het jaar en talloze malen topscorer. Een hele gewone jongen uit Utrecht. Bij zijn leven al een legende. Hier was al een voetballer, ze was daar een doel met de pajassen. En hier was het een doel met de pajassen. Nou, en dan zaten alle mensen zaten te kijken en dan waren ze hier lekker aan het voetballen. Iedereen zat op zijn balkon. Iedereen zat op zijn balkonnetje en dat was, het waren allemaal jonge jongens. Dus het ging er lekker tegenaan hier en iedereen zat te genieten en iedereen leefde mee. En zo zijn ze hier steeds bezig geweest. En het is een mooie ruimte ervoor, lekker lang, lekker breed. Het was een hele gemoedelijke buurt en volgens mij ook een van de betere wijken van Utrecht. En dus wat dat betreft, ja, prima. Gemoedelijk. En toen hij hier aan het voetballen was, Marco, viel hij toen al op? Hij is altijd opgevallen, van zijn jongs af aan. Hij is altijd opgevallen. Dat was hem juist. Ja? Dat iedereen haalde hem er zo uit en iedereen zat te kijken. En wezen om Marco. Ja? Want hij stak mijn kop en schouder boven de jongens allemaal uit natuurlijk. Je ging bijna dagelijks in de zomer voetballen. En dat gebeurde vaak bij hem achter. En er waren ook wat buurjongens die altijd mee voetbalden. Maar ik zat hier ook altijd te kijken zo naar die mensen, of naar die jongens. En zo zaten de mensen verderop. Want soms zeggen ze nog wel eens, een leuke tijd, toen zaten de jongens daar liepen te voetballen. Ja. Weet je wel? Het was voor hen ook een uitje, joh. Iedere vader ziet natuurlijk wat in zijn zoon. Maar hij zag het ook heel snel. Vanaf dat hij ongeveer 6-7 jaar was, toen hij al een beetje begon te voetballen, had hij het best al door, mijn vader. Ja. Marco was een talent? In zijn ogen wel. Ik kon dat natuurlijk nog niet zien. Het leuke is dat ik natuurlijk naar een voetballer genoemd was. Stanley Matthews. En hij zag ook al meteen dat er misschien niet in zat. En toen werd Marco geboren en toen had hij eigenlijk al een beetje de hoop opgegeven. Maar ja, die werd het dus wel. Ja. Iedere avond, als je voordat je bed ging, zat ook een kwartier, 20 minuten voor zijn bed om te praten over het voetballen. En dan, als ik hem had zien voetballen, zaterdags of zondags, en dan hadden we een bord. En daar had ik een krijtje bij en zat ik precies de situatie zat ik op te tekenen. Hoe of hij moest spelen en hoe of hij moest lopen en hoe of hij moest staan. En dat duurde 20 minuten en dan ging hij slapen. Zo waren wij met die sport vereenzelvigd. Hij fixeerde zich eigenlijk meer op Marco natuurlijk. Ik voetbalde dan nog wel, maar ja, doordat Marco al het toonde, werd er meteen een beetje minder naar mij gekeken. Hij zei van, ik volg Marco wel. Die heeft meer talent. Stanley voetbalde ook. Maar als je een zoon hebt die zo goed kan voetballen als Marco. En je hebt er een, ja, dat een huistuin- en keukenvoetballer is. Zoals ik dat noem dan, huistuin- en keukenvoetballer. Ja, dan wil ik van de twee gaan kijken.
Het gaat om die ene talentvolle jongen. Daar leef je mee en daar zorg je voor. En daar doe je een ander ook mee tekort. Nam je hem dat niet kwalijk toen? Ja, eigenlijk wel. Eigenlijk wel, want ik was natuurlijk ook aan het voetballen. En ik vond het ook leuk als mijn vader kwam kijken. Maar ja, dat deed hij niet. Hij zei gewoon van, Marco, die kan het gewoon beter. En dan had hij eigenlijk geen tijd meer voor mij. Dat was wel jammer. Aan de rand van Utrecht, een paar honderd meter van zijn huis, voetbalt Marco van Basten vrijwel zijn hele jeugd bij de amateurclub UVV. Dit is de kampioensfoto van de C1 uit 1978. Rechts naast Marco staat John van Loen, ook een Utrechtse jongen die het later tot het Nederlands elftal zal brengen. Ik heb zo vaak met hem meegemaakt toen hij hier bij UV voetbalde, dat hij hier op de dijk liep, dat ze hem zo schopten dat hij het veld uitliep. En dan liep hij hier aan de overkant over die dijk heen, want UV zit daar. En dan ging ik hem achterna en dan zei ik, als die maakt hij het veld in komt, ik zeg, dan schop ik je erin. Ik zeg, want als hij een koek geeft, dan geef je er gewoon één terug. En zo verlieverlee is hij ook zijn eigen gaan verdedigen. Toen hoorde hij ook, hij speelde in vertegenwoordigende elftallen van het Nederlands elftal. En ook voor FC Utrecht, die hadden een soort Utrecht jeugdplan. En dat ging natuurlijk, dat zong zich natuurlijk ook rond. En was dus ook heel veel ermee bezig. Trainde volgens mij 4 keer, misschien wel 5 keer in de week na school. En ook op de veldjes zag je natuurlijk wel dat hij duidelijk beter was dan wie dan ook. Hier bij UVV is al lang duidelijk dat het talent van Marco van Basten verder zal reiken dan het grasveldje in de Utrechtse volkswijk Oog in Al. De naam Marco van Basten is inmiddels doorgedrongen tot de bestuurskamers van de grote clubs. Ze staan allemaal in de rij. Utrecht, Ajax, PSV en Feyenoord. Van Basten kiest voor Ajax. Ik liep met mijn Ajax-tasje de poort binnen, de meer, de oude De Meer. En ik hoorde in één keer toeteren. Was het de familie Godet, Edwin Godet, ook een voetballer uit Utrecht met zijn vader. En achterin de auto zat Marco. Dus dat was eigenlijk mijn eerste kennismaking. Dat ik even een praatje maakte met Edwin Godet. En me even voorstelde aan Marco. Die zat achterin de auto. En ja, zeg maar een uur daarna gingen we voor het eerst samen trainen. Iedereen die voetbalt, hè, die in een kleedkamer zit. En of iemand dan 16, 17, 18 jaar is. Op het moment dat je dus 2 keer getraind hebt. Weet iedereen in die kleedkamer wie de beste is en wie niet de beste is. Dat is een ongeschreven wet in die eerste. Dus iedereen wist op na een paar maanden die Van Basten gewoon even de beste werd. En als hij nu nog niet was, zou hij wel worden. Hij had gewoon de meeste kwaliteiten. Je bent erg benieuwd naar de eerste trainingen. Ja. En ja, hij maakte gewoon een hele goede indruk. Heel rustig wel. Dus in die zin met de omgang met de andere spelers was hij eigenlijk verlegen. Een beetje de kat uit de boom kijkend. Maar ja, aan de bal was hij gewoon heel goed. Dat kon je gelijk zien. Hij was een hele goede voetballer. Het museum. Dat is het museum, ja. Ja, hier staat in wezen zijn hele levensloop als voetballer. Komt Marco hier zelf wel eens? Weinig. Ik denk dat als je 1 keer in het half jaar naar beneden gaat om te kijken, dan moet hij nog zijn zoontje bij hem hebben. En dan gaat hij hier kijken met een houten jog op zijn arm, want dan zit hij overal aan te pulken natuurlijk. Maar verder interesseert het hem nog niet. Waarom niet, denk je? Dat is geweest. Dat is geweest. En dat vindt hij dan wel fijn om het eens een keer te zien. Maar niet om er elke ogenblik naartoe te gaan. Ik kan me niet heugen wanneer de laatste keer was. Ik denk vorig jaar dat hij hier geweest is. Maar vindt hij het misschien ook pijnlijk om dit te zien? Ik denk in de eerste plaats wel. Dat denk ik wel. Want het is toch een levensloop van hem. Ja, die je dan in beeld ziet. En dat zal best pijn bij hem doen. Vooral als je die foto's allemaal ziet. Maar het is ook heel wat. Ja? Je moet rekenen, die jongen is zo ongelukkig aan het eind gekomen. Dat doet zeer.
Marco werd ook wel redelijk verwend. In de zin dat hij de voetbalschoenen kreeg die hij wilde. Werd gebracht en gehaald. Nou, hoewel, dat is niet helemaal waar. Maar je zag wel dat zijn vader daar heel trots op was. En alles deed om hem te ondersteunen. Ja. Ging dat ten koste van de rest van het gezin? Achteraf denk ik van wel, ja. Ja, ik denk dat de moeder daarbij wat aandacht tekort schoot, ja. Want het was voetbal voor en na. En in die tijd waren we ook heel fanatiek met het volgen van buitenlands voetbal. Met name Duits voetbal. Dat had je dan ook op televisie. Ja, dus er stond eigenlijk... En de Europa Cup, dat is dan ook woensdags, net als dat het nu is. Dus er werd voetbal voor en na. Dus op het moment dat Leni van Basten iets anders wilde zien... Nou, dan werd ze toch snel overrompeld. Als ik nu terugkijk, ja, dan denk ik dat we toch wel een stuk minder aandacht gehad hebben. Ja, ja, als Marco. Hm. Ja. Maar je verwijt het je vader niet? Nee, ik verwijt. Ja, dat is heel moeilijk. Ik wil het hem niet verwijten natuurlijk, want die man is er ook helemaal mee opgeleefd. En misschien als er iemand mijn vader iets verwijt, dan is het misschien wel Marco. Want die werd er soms wel helemaal kriegel van. Weet je, dat hij ook wel eens denkt van... joh, ik kan helemaal niet normaal voetballen, want ik krijg zoveel commentaar van... Want hij, zo hard als dat hij tegen ons kon zijn, kon hij ook tegen Marco zijn, hè? Want als Marco dan kwam van, joh, ik heb een leuk wedstrijdje gevoetbald... dan zei hij rustig, een leuk wedstrijdje gevoetbald. Man, die bal was niet goed en dat was niet goed. En dus, dan stond Marco onderaan met de tranen in zijn ogen. En dan zei hij ook van, jezus, ik kan nooit iets goed doen... want ik krijg altijd maar commentaar. Hij zal nou nooit eens zeggen van, joh, het was hartstikke goed. Dus Marco zou nog wel eens verwijt op hem kunnen hebben op dat gebied... Ik heb ook nog twee andere kinderen. Ja, en ik vind achteraf, nu ik dan wat ouder ben geworden en alles, dan denk ik bij jou, ja, misschien is het een beetje zelfverwijt, maar dan denk ik, ja, heb ik niet te veel gevergd van mijn gezin? Omdat Marco en pa waren twee handen op één buik. Het was niet alleen mijn vader, hè? Marco was ook bezeten van het voetbal. Dus die twee bij elkaar, ja, dat was voetbal. Ja, dat was constant. Hoe ging dat in het dagelijks leven? Nou ja, alles werd besproken. Alles werd gewoon besproken. Het hele voetbalgebeuren. 'S Avonds eigenlijk, het was bij ons zo dat wij eigenlijk onder het eten niet mochten praten. Dat was, maar toen Marco dus op een gegeven moment op die leeftijd kwam... toen werd er wel gepraat onder het eten, maar wel over voetbal. Je trok toch altijd met elkaar op. En of het nou Paas was of het was Pinksteren. Wij gingen gewoon naar toernooien toe. Ja? Maar het was zelfs zo erg dat ook als Marco niet voetbalde... dat ik dan, en ik hoefde zelf niet te voetballen... dat ik dan naar andere verenigingen ging kijken... waar ik in wezen niks mee te maken had. Mijn moeder die zag het eigenlijk helemaal gebeuren... dat Marco eigenlijk er helemaal uitgetrokken werd. Hè? En dat alles naar Marco toe ging... met oog van de aandacht van mijn vader. En die zei altijd van... je hebt nog een zoon en een dochter. Kijk, en dat is inderdaad het moment dat ik denk... ja, achteraf... Ja, ik had ook beter bij mijn gezin kunnen blijven. En ik had met hun wel eens uit kunnen gaan. En ik had van die vrijdag hadden hun ook wel eens mee kunnen profiteren. Nee, dan moest pa toch weer naar een of andere wedstrijd toe. Kijk, en dat ga ik me eigenlijk nu realiseren. Dat ik denk, verdomme, had ook wel eens anders gekend. Ons ongelooflijk op ons donder geven. En daar hadden we het best moeilijk mee. Marco die heeft ook verschrikkelijk op zijn donder gehad, wel eens van Johan. Tot tranen aan toe. En het heeft niets te maken met hart. Dat heeft eigenlijk te maken met 100% respect. Had hij dat voor u? Ja, 100%. Maar ik voor hem ook. Want ik eiste iets van hem waarvan ik dacht dat hij ertoe in staat is. Dus hij moet het kunnen geven. Hij zag het vanaf het begin gewoon in Marco zitten. En ging daar ook mee aan de slag, of in de slag. Een van de dingen was bijvoorbeeld, hij was erg snel. Dan moesten we geloof ik iets 100 meter lopen. En hij liep langzamer als iemand anders.
Want iedereen wist dat hij sneller is dan die anderen. Nou, dus je zegt, hé, jouw verantwoordelijk is als we hier trainen, trainen we. We trainen niet te lang, maar wel 100%. Dus jij moet sneller zijn dan die anderen. Dus jij kan niet buiten de tijd lopen en hij binnen de tijd. Nou goed, de tweede keer is natuurlijk een beetje dwarsleggen. Maar goed, ben ik wel gewend, want dan ben ik zelf ook altijd geweest. En toen lukt het weer niet. Nou, oké, jongens, rustig allemaal zitten. En neem rustig je tijd, want we gaan nu kijken hoeveel keer Van Basten erover doet om dat wel binnen die tijd te lopen. Nou goed, en dan gaat hij lopen. En dan loopt hij, weet ik veel, sneller dan de snelste wie er liep. Mijn vrouw die kreeg zondagavond, toen was Marco aan het voetballen, was België-Nederland. Ze verloren die wedstrijd, was de wedstrijd dat Wim Kieft eruit gestuurd werd. 1985. Nou, in 85. En nou, op die dag gebeurde dat mijn vrouw dat kreeg dan hier in de huiskamer. Een herseninfarct. Een herseninfarct, nee, een hartinfarct. Een herseninfarct heeft ze in het ziekenhuis bijgekregen. Nee, ze kreeg hier mee, een hartinfarct. Nou, dat was... We zijn 5 kwartier met haar bezig geweest met de elektrische apparatuur om dit hartslag op te wekken. Nou, toen is de ziekenwagen gekomen en s'nachts om 1 uur kwam Marco thuis uit Brussel. En ja, dat die jongen moest dan horen dat zijn moeder in het ziekenhuis lag. Ja, het was natuurlijk het moment dat het gebeurde. En de tijd daarna, ja, dat heeft impact gehad op iedereen natuurlijk. Want ze hebben er met medicijnen rustig moeten houden, omdat ze dus echt niks meer wist en het allemaal niet meer kon volgen. Ze wist zelf niet meer wie wij waren. Dus ook dat heeft natuurlijk een hele impact op Marco gehad. En ze miste natuurlijk ook zijn hele glorietijd. En dat vond hij wel jammer. Want er zijn dingen waarvan Marco ook zegt van, goh, als Mano nog normaal had geweest, tenminste dus dat ze goed had, gezond had geweest, dan hadden we zulke soort dingen kunnen bespreken en zo. Dus dat geeft hij wel toe. Dat vindt hij heel erg jammer. Uw vrouw, komt hier nog wel eens? Nee. Nee. Het is al moeilijk om de trap af te komen voelen. Dat is al moeilijk. Maar dit... ik heb het al een paar keer laten zien. Maar dan is het prachtig, prachtig, prachtig. Maar dan gaat ze de trap, dan is het ook vergeten. Ziet Marco zijn moeder vaak? Regelmatig. Niet overbodig, want hij kan er ook moeilijk mee omgaan. Dat moet ik eerlijk zeggen. Want ja, kijk, wij weten waar we moeten praten en waarover we moeten praten. Maar die kinderen kunnen dat niet, joh. Nee? Want, nee, die kunnen dat niet. Waarom niet? Ja, onbegrijpelijk. Onbegrijpelijk, maar dat heb je altijd. Omdat zij, wat je zegt, is ze kwijt. Dus je kan ook een gesprek met haar voeren. Uw vrouw is haar geheugen helemaal kwijt? Helemaal kwijt. Dus als je wat zegt, dan is ze dat meteen vergeten. Want ze geeft antwoord en dat is het over. Dus je kan niet voortgaan op een gesprek. En uw kinderen? Ja, die vinden het heel moeilijk. Het is 1986. Marco van Basten is alweer topscorer van Nederland. En in Parijs wordt hij uitgeroepen tot topscorer van Europa. Hij wordt te groot voor ons land. Buitenlandse voetbalclubs hebben belangstelling voor hem. Belangrijke voetbalclubs. Van Basten heeft het voor het uitkiezen. Maar dan, op 7 december 1986, komt een fataal moment. Een beetje veel mensen om Van Basten heen. Yo! Nou, hij raakt een beetje geïrriteerd en raakt een tikje geblesseerd. Hij kwam over de eerder, zie ik hem nog komen. Ik zie nog die overtreding. Hij maakt een overtreding. Maar het was fanatisme. Kijk, en dan ga je verkeerd, want dan pak je alles. Maar je loopt zelf ook schade op. Nou, en hij liep de schade op. En hij stond niet op? Hij bleef even liggen, maar ik had dat gezien. Ik denk, het foutenboel.
Dat was het begin van een hoop ellende. Het is een beetje weggestopt, hè? Want hij is doorgegaan. En ik weet nog dat hij huilend op het veld liep. En door het bestuur of door de leiding van Ajax is toen in de eerste instantie gezegd van ja, het gaat wel over en zo. En dan pas een paar weken na de hand is het gebleken dat er een scheurtje in zat, hè? Dit is 1987. Wat zien we? Hier zien wij de situatie nadat hij in 86 zijn enkele banden gescheurd heeft. Na Groningen Ajax? Ja. En toen? En toen zijn dat die gewone foto's erboven, hè, staande foto's. Ja. Dan kan u op zien dat hier aan de buitenenkel is een breukje niet genezen. Is dat bij die blessure gebeurd? Dat is toen opgetreden, ja. 7 december 1986. Marco van Basten blesseert zich in de wedstrijd Groningen-Ajax. Heeft u hem daarna gezien? Ja, maar pas begin 87. Want er was intussen winterstop geweest. En ik denk dat hij toen gewoon het idee had, het trekt wel bij in de winterstop. En dan zie ik wel verder in januari. Wat zag u? Aan die enkel? Nou, niet zoveel eigenlijk. Hij had pijn eraan. En vooral met de tenen naar de neus brengen, zou ik maar zeggen, had hij pijn eraan. Dan doen wij in dit soort situatie, gaan wij die enkelbanden testen door quasi een stress uit te oefenen op de enkel. En dan kan u denk ik ook zien dat deze sprongbeen uit de vork kantelt. U ziet hier, deze hoek heb ik erin getekend. Het is dus gekanteld? Dit is gekanteld. Dat doe je manueel om aan te wijzen dat dat band niet functioneert. Aha. Dus de enkelband die was te veel opgerekt? Die enkelband was opgerekt. Die was compleet gescheurd. Het is december 1986. Niemand vermoedt nog hoe dik het medisch dossier van Marco van Basten, waar dokter Marti ons inzage in geeft, zal worden. De rechter enkelband is maar gescheurd, maar het is winterstop en met rust zal het wel overgaan, zo is de verwachting. Had hij dat jaar na die blessure niet meer rust moeten hebben voor zijn enkel? Dat zou kunnen. Dat zijn allemaal dingen die je achteraf zou kunnen zeggen. Ik dacht dat toen die tijd dat we bij de beste dokters terechtkwamen. In dit geval moet je hier toch je leven of je blessure in handen van die dokter geven. Feit is dat Marco van Basten na december 86 met gescheurde enkelbanden zware wedstrijden gespeeld heeft. Dat is het feit, ja. Als er nou eerder ingegrepen was, was de schade dan beperkt gebleven volgens u? Ik ben ervan overtuigd dat in zijn geval, jonge patiënt, met dat letsel had men erdoor moeten ingrijpen, ja. Heeft u druk op hem uitgeoefend om Europa Cup te spelen? Dat weet ik niet. Maar dat lijkt mij dat als ik gezegd heb, nou goed, deze wedstrijd liggen er. Laten we de wedstrijden pakken die belangrijk zijn en laten we die anderen niet spelen. Dat lijkt me de meest simpele oplossing. Het kan dus zijn dat zijn klachten verergerd heeft. Dat zou kunnen. Dat zou kunnen. Dat zegt dokter Marti ook van het AMC. Ja, maar dat gaat. Ben ik nooit zo om proberen de schuld ergens bij iemand neer te leggen. Helemaal niet na die tijd. Heeft u geen spijt van dat hem in die tijd toch heeft laten spelen? Ja, dat weet ik niet. Ik kan nooit beoordelen of dat die operatie dan wel of niet goed gegaan was. En of die goed gegaan was. Wat je later hoort is dan weer dat bepaalde dingen niet goed gegaan zijn en de operatie niet goed was en dat de schroeven niet goed zaten. En ga zo maar door. Als er toen eerder was ingegrepen, zou dan later ook die ernstige schade die Marco aan zijn rechter enkel heeft opgelopen beperkt kunnen zijn gebleven? Ik ben van overtuigd op basis van andere spelers die wel geopereerd zijn. Wat heeft u op dat moment Marco van Basten geadviseerd? Nou, toen hij die foto's gezien had, heb ik gezegd voorlopig even bij een enkel trauma passende terughoudendheid met herstel. Rust dus. Ja, maar de discussie was bij ons al een station verder van als hij nou toch wil blijven voetballen, als dit zich hersteld heeft, dan zal hij dan toch eerder moeten denken aan Milaan dan hij misschien van plan was. Of dat zo is, dat weet ik niet, maar in ieder geval dat was ons advies toen.
U adviseert hem zo snel mogelijk naar Milaan te gaan eigenlijk? Ja, in ieder geval niet nog een jaar bij Ajax te blijven zitten. Ik denk wel dat de kans heel groot is dat ik naar Italië toe ga. Maar we gaan het vanmiddag eens even allemaal duidelijk bespreken. En misschien ook wel op papier zetten, maar ik ga niet nog tekenen. We hadden een wedstrijd met Nederlands elftal, Nederland-Polen. En na afloop van die wedstrijd, dat was volgens mij oktober, november, had hij een afspraak met Berlusconi, die was in het Olympisch Stadion. De baas van Milan. Ja. En ik had met hem afgesproken in de stad met zijn vrouw en met mijn vrouw. En ja, toen kwam hij later op de avond binnen en had hij een horloge om. Die had hij gekregen. En ja, min of meer was het contract, denk ik, toen al getekend of geregeld. Marco van Basten vertrekt samen met Ruud Gullit naar Italië. AC Milan betaalt voor Gullit 17 miljoen gulden. Van Basten krijgen ze in feite voor een spotprijsje 2,7 miljoen. Silvio Berlusconi haalt ze hier naartoe. Ma è molto difficile per un olandese arrivare in Italia e adattarsi velocemente, perché c'è un'alimentazione differente, c'è un modo di vivere differente, ci sono abitudini, storie, costumi differenti, culture differenti. Questo in generale, ma anche a livello sportivo. In Italia si chiedono cose differenti, quindi ci vuole una grande duttilità, una grande capacità d'apprendimento. In questo era stato molto più rapido Gullit ad adattarsi, perché Gullit è più estroverso, è più guascone, è più italiano. I think you can see a picture of the three duchies. I think there is Marco. The beginning is, I think, yes. It's in 1991. Gullit and Rijkaard. Yeah, this is before the century. And here you see the three Dutchies. This is when? I think it's 1988. And what was the best team of AC Milan? For me, it was Milan of 1991-92, when we won everything, everywhere. We never lose. In Italy, outside of Italy. So, of course, for me, it's the best team. Milanello, het trainingskamp van AC Milan. Een kuuroord voor voetballers, heeft Marco van Basten er wel eens over gezegd. Hier kwam hij dan, 's ochtends. Kopje koffie, babbeltje, krantje en om 10:30 trainen. Met nieuwe ballen, alles perfect in orde. De ideale plek hier voor een voetballer die van orde en netheid houdt. Maar Milanello is ook de plek waar Marco van Basten 3 van de 8 jaren aan de kant heeft gezeten. Vanwege die enkel. Egli iniziò non bene perché ebbe un grave incidente e praticamente il primo anno giocò pochissimo, mi pare intere solo 3 partite.
però fu importante ugualmente, specialmente nel finale. Mi ricordo il suo gol a Napoli contro Maradona. It was very important in the end of the season when we could win the regular season, when we could win, and the best match was for us with Napoli, because we had the same point and we had two or three matches to the end. So who won, who could win, should have the glory of winning the season. Dopo invece Van Basten stette bene e negli anni seguenti fu veramente per noi un giocatore formidabile. Nou, dat zijn brieven. Allemaal van Marco. Dit is de post voor Marco. Dit is kijk, zo krijgen we dat dan binnen. Ik heb deze lopen gemaakt, dan selecteer ik dat een beetje. Maar kijk, dit is een brief voor Rillo. Nou, deze wordt dan doorgestuurd door de KNVB. En waar komt die post vandaan? Nou, overal. Deze komt uit Duitsland. Heel veel Duitsers zijn het, hoor. Oostenrijk. Zweden, Denemarken. Germanië. Maar ook uit China komt het. En waarom gaat die post naar jou toe? Ja, Marco gooit het weg. Marco gooit het gewoon weg. Die maakt het niet eens open. Die zegt, joh, klaar. Die dondert het zo weg. Dus mijn vader heeft het jarenlang gedaan. En toen zei mijn vader ook van, joh, klaar. Ik doe het niet meer. Want het kost je iedere keer. Kijk, hier zit niks bij. Nou, ja, dan koop je zelf maar een postzegel. Ja, dus het kost iedere keer een gulden, je envelop en zo. Dus mijn vader heeft op een gegeven moment gezegd van, nou klaar, ik doe het niet meer. En die wou dat het ook allemaal weggooien. Dan heb ik gezegd van, nou geef mij het maar mee. Want ik vind die mensen, die schrijven toch, het zijn toch jonge mensen die dat graag willen hebben. Dus ik krijg dan aan Marco krijg zo'n stapel kaarten, die tekent hij. Nou, die stuur ik dan in die enveloppen. Oh, ja. Ja. Dus dit is gewoon een stapeltje van 2 weken. Ja, dus het leeft nog steeds. Ik ben hem nog altijd dankbaar dat ik zo'n mooie tijd met hem mee heb mogen maken. Echt waar. Daar ben ik nog altijd blij om. Want het is een hele verademing geweest. Hartstikke gezellig, hartstikke leuk. Ik kwam overal. De jongen had alles voor me over, waar ik ook was. Als ik in een hotelkamer werd besproken, bij AC Milan werd ik als een prins binnengehaald. Dat is altijd perfect. Een hele wereld die eigenlijk leeft voor het voetbal. Dat is Italië. En als je daar dan zo'n stadion in loopt en hij komt op het veld, of daar krijg je gewoon kippenvel van. En als ik dan denk, krijg ik nu nog kippenvel. Dat is onvoorstelbaar. Als je zo'n stadion ziet met zo'n kolkende massa. Ja. Want dan was het wel weer de dingen dat ik dacht van, nou kijk, dat heb je als je een broer hebt. Dan kom je nog eens ergens. In hoeverre bepaalt hij eigenlijk nog steeds je leven? Heel veel. Heel veel. Ik denk dat we heel veel tol daarvoor betalen. Want als je met iemand staat te praten, dan vindt iedereen je aardig. Maar dan vinden ze je aardig omdat je de broer bent van Marco. Want dan vragen ze gewoon op een gegeven moment van, zie je hem nog wel eens? En dan denk ik, waar heb je het nou over? We staan hier over iets te praten. En dan in één keer tussendoor zeggen ze, zie je hem nog wel eens? Ik zeg, wat? Ja, je broer. Dus dan vervalt het hele gesprek weer, want dan ben ik niet meer belangrijk. En dat is constant nog steeds zo, ja. Dit leeft voor mij. Ja. Omdat ik in deze kamer zoveel herinneringen kan opdoen. En allemaal dingen die ik meegemaakt heb. Die ik zelf meegemaakt heb en die ik zelf ondervonden heb. Lief en leed. Ja, dat spreekt mij aan. Want ik kan hier wel uren gaan zitten. In gedachten. En dan zie ik alles zie ik weer voor me langs gaan. En denk ik, ja, wat was het toch een mooie tijd. Ja.
Het is het leven saai geworden. Tot zover deel 1 van deze biografie over het leven van Marco van Basten. Volgende week zondagavond, zelfde tijd, deel 2. Met daarin onder andere het EK van 1988. Ronald Koeman aan de middellinie, halb links. Jetzt der pass in het middenveld. Centraal voor het Deutsche Tor. Van Basten met de mogelijkheid een Tor. 2-2. Het leukste wat ik me herinner is een leuze die ergens direct na de voetbalwedstrijd verschreeuwen. Oma, we hebben je fiets terug. Hij heeft een ongelofelijke winnaarsmentaliteit op dat moment in zo'n wedstrijd. In 88 zie je dat dat al genezen is. Ja. Dus is het op dat moment goed. Alleen de schade die wij hier op boven zien en die wij ook hier zien, is al gezet. En ook volgende week in Hoge Bomen de reconstructie van de medische missers rond de enkel van Marco van Basten. Het is natuurlijk wel vreemd als de ene dokter of chirurg dit zegt en de andere chirurg vertelt weer een heel ander verhaal. En ja, allebei hebben ze Marco geopereerd. En het enige wat mij gestoord heeft in de hele zaak is dat Martens op geen enkele manier geïnteresseerd was in wat ik bij de operatie gedaan heb. Heeft u voor die operatie contact gehad met dokter Marti? Onrechtstreeks wel. Ik heb al de rapporten gekregen via dokter Tavana, want uiteindelijk was dat de clubdokter. Die daar dus uiteindelijk de begeleidende arts was en die dus perfect wist wat er gebeurd was. Maar u heeft niet rechtstreeks met dokter Marti gesproken? Niet rechtstreeks. Had u niet de neiging om dokter Martens op te bellen? Ik heb het zelfs een keer geprobeerd.